Een van de voorgerechten die we op dit moment hebben, maken wij met tulpenbollen. Er zijn honderden tulpensoorten en het is een hele zoektocht geweest wat de meest geschikte was. Uiteindelijk is er gekozen voor de ras Vista. John's moeder zei altijd, daar kun jij niks lekkers van maken. Pulpo de raza Vista. Hij is ermee bezig gegaan en het is nu al jaren één van de ingrediënten in onze keuken. Door een bepaalde manier van inmaken lukt het de tulpenbollen fris en goed eetbaar te maken en krijgt dus een hele frisse smaak. Op dit moment hebben we een gerecht met oester en kaffierrood. Het is om te werken met zo'n tulp is gewoon best wel heel lastig, omdat het is heel lastig om dat te eten. Vroeger in de oorlog in Nederland aten ze dat uit noodzaak. Dat is dus nu niet het geval. Maar ik ben daarmee aan de gang gegaan en ik ben met temperaturen bezig gegaan en met zuren. En wij hebben een manier ontwikkeld om die tulp gewoon goed in te maken en om daar een leuk gerecht mee te maken. Mike is nu dat gerecht aan het maken. Het zijn dus die gele dingen, dat zijn de tulpen. De knol, de wortel van de tulp. We werken met een Nederlandse oester. Dat zijn de platte Nederlandse oesters. Er komen wat kruidjes, wat zilte kruiden bij. Bulbo de tulipán y ostras planas de Holanda. Omdat een tulp heel veel zetmeel bevat, hebben we er ook chips van kunnen maken. Dus dat geeft een krokant aan dit gerecht. En dit gerecht is wel een beetje wat onze keuken een beetje uitstraalt. Het heeft zilt, zoet, zuur, fris en het knapperige van die tulp natuurlijk. In Nederland is het heel ongewoon om met die tulp te werken. Een klein beetje het hartige van de spek. Dit is een spek wat 20, 30 keer gerookt wordt. En wij noemen dat zolderspek. Dat hangt in een boerderij boven in de zolder. Dan hebben we een soort dressing gemaakt van de jonge toppen van de spar. En groentesap. Het is een van de gerechtjes die nu op dit moment ook bij ons op de kaart staan.